Vroeger heb ik ook eens bij een bedrijfje gewerkt die aan dranken verkocht en wijnen en daar mijn slijtervakdiploma behaald en als beheerder daar ook gewerkt. En toen wist ik zoveel al van drank af, toen dacht ik bij mezelf, dan kan ik het ook net zo goed zelf gaan maken. En zo is het een beetje ontstaan eigenlijk. We hadden vroeger hier Pinjum in Berenburg. Toen wij hier in het begin kwamen mensen die voor een cadeautje te doen of wij nog Pinjum in Berenburg te koop hadden. Nou, wisten we toen van het bestaan nog niet af. Dus dat hebben we opgezocht. En er zijn we achtergekomen, mensen hadden nog een lege fles. Wel leeg natuurlijk, want wat erin zat natuurlijk, dat was te lekker om te laten staan. Dus we hebben het nooit mogen proeven. En die hebben dat, die lege fles gebracht. En met het hoofd van een meneer die hier ook opgegroeid is, geboren is, meneer Riens Gratema. En dat werd toen meestal als cadeautje en ook om thuis op te drinken verkocht. Alleen dat was niet meer aan te komen, ook niet meer opnieuw te maken. En nu we zelf mogen stoken, is die weer geïntroduceerd opnieuw als Pinjum in Berenburg. Nou zit er ook nog een heel verhaal achter die ketel en die installatie. Ja. Hoe hebben we dat regelen? Hoe hebben we dat geregeld? De ketel moest eerst gemaakt worden natuurlijk. Toen we de vergunning hadden, moesten we een ketel zien te krijgen. Dit is een oude boiler, dit gedeelte. En ik had een gast van ons die heel goed in het lastechniek is. En die heeft hem, heb ik van het internet een tekeningetje gegeven. Die heeft hem voor mij keurig netjes in elkaar gelast. En is het nou zelf ook een soort pro? Ik ben hobbyist wat dat betreft. Ja, ik proef alles, ja. En graag ook zelfs, ja. Ja. Dus je lussen wel een barrel? Ja, laat er maar bij over. Ja, echt wel. Ja. Maar dat moet ook wel, want anders wordt het lastig, denk ik. Hè. Als je je eigen product niet kan proeven, dan wordt het niks, denk ik. Nee. En als het gaat om veiligheid, want je jernen Dan wordt... ga ik nu aan de gang. Wat de veiligheid betreft. Als je het niet erg vindt. Dan gaat het dus nu veel te hard. En nou heb ik begrepen, deze installatie heb ik een naam. Ja, het is net mijn vriendin geworden. Ik heb haar Dolores genoemd. Ik vond haar zo mooi geworden dat ik heb haar maar een damesnaam gegeven. Dat is mijn tweede vriendin, zeg maar. Ja. En wat vindt jouw vrouw ervan? Nou, dat weet ik niet. Ze ziet me bijna niet meer. Ik ben meer bij haar dan bij iemand anders, geloof ik. Maar ja. Dus in flesjes gebotteld. Jongens, Dus de beeldje klaar. mag ik even storen? Dit is het stookgedeelte, maar we hebben ook nog een café-restaurant. Gaan jullie mee? Oh. Kijk, dit is de andere afdeling van ons bedrijf. Zoals je ziet, een mooie oude bruine kroeg. En wat is jouw taak hier? Hè? Ik ook. Op onze website staat, even kijken, zij kookt, hij stookt en zij rookt. Want dat doen we ook, vlees en vis roken. En je komt net uit Friesland, hoe ben je hem hier te lonen komen? Een Friese vriend van ons uit Bussum, die heeft het hier gevonden. Die had gezien dat het te koop stond. Het stond al 9 maanden leeg. En op 16 februari 2000 zijn we hier de dijk overgegaan en hier terechtgekomen. En in augustus van dat jaar zijn we opengegaan. Maar ik heb begrepen, jou hier niet in het begin nog wel twijfels. Ja, toen wij hier kwamen was het echt vreselijk oude zooi. En ik dacht ik zag het niet. Ik dacht niet dat je hier nog iets moois van kon maken. Maar Hans die had de visie dat het is een mooi pand en we gaan er wat moois van maken. Dat is zijn verdienste. Maar omdat ik vroeger op rommelmarkten heb gestaan en ik had nog heel veel oude zooi over, hebben we alles maar opgehangen. En hoe
grutsk, hoe trots ben je hem nou op je plakje? Oh, helemaal. En ik ga ook nooit meer weg. We gaan nooit meer uit Pinjum weg. Deel voor lente. Maar we blijven en we zijn heel gelukkig hier. Nou, tjof. Tjof, schat. Proost. Proost. Heerlijk. Goeie. Goeie. Ja, dat vinden gewoon, die volgende vind ik niet leuk. Je vindt boeien niet leuk? Nee, ik ga het blaffen. Oké. Dat je naar ze herinnert, wat denk je dan hoor? Ja, Goeie vraag. ja, heb ik zelf bedacht. Ik ben eigenlijk meer met die hond bezig, dat hij netjes naast me loopt. Dus. Ja? Ja. Het idee van moeite mooi? Ja, nogal. Beetje, ze is nou aan het puberen. En een hoen dat ik? Ja, zeker weten. Krijg je dan in poekels? Nee, die heeft ze wel een paar. Ja. Ja, van die lange haren. Oh, dat wist ik niet bij honden. Nee, maar dan zijn ze gewoon heel eigenwijs. Dan willen ze niet meer luisteren. En, Hangen ze een beetje rond op de hoek van de straat. nee, dan gaan ze protesteren als jij zegt van pak en zegt van niet aan mijn mouw. En dan loopt hij achter me aan zo. Dat is een klein kind die zegt van stomme mama, ik vind je helemaal niet lief. Het is hetzelfde als wat kinderen kunnen hebben. En ik zei niet. Dan komen weinig mensen hier tegen, of niet? Ja. Het is rustig nou, hè? Ja, ja. Want hadden je wel vaker al met een hele praatje of zo? Of? Nou, dat is, als je een hond hebt, doe je dat wel vaker dan als je hem niet hebt, natuurlijk. Nee, precies. Wat praat je dan eigenlijk met hondenbezitters? Waar we dan over praten, over het weer en over onze honden natuurlijk. En sommige leer je wel beter kennen en dan gaat het wat dieper. Hè. Ah. Maar het valt me mee. Die mevrouw, let ik even niet uit. Maar praat je dan maar babybezitters of dat net? Nee, daar praten we net mee. Het is net met motorrijders, die zwaaien tegen elkaar. Hondenmensen zwaaien tegen elkaar. Ja? En babymensen zwaaien tegen babymensen natuurlijk. Ja, zo gaat dat.